Ik ben Imre Kruijs en ik zal je vertellen hoe je een lesplan kunt schrijven. In 1971 kwamen alle muziekdocenten van de hele wereld bij elkaar in Genève en ze ontwierpen daar een uniforme standaard voor het schrijven van lesplannen. Alleen, die bijeenkomst heeft natuurlijk nooit plaatsgevonden, dus er zijn nog altijd vele manieren waarop je je lessen kunt plannen. Kort en bondig of juist heel uitgebreid. Waarvoor je kiest is natuurlijk afhankelijk van voor wie je het lesplan schrijft. Voor jezelf, voor een andere docent die de les misschien gaat uitvoeren of voor jouw conservatoriumdocent die wil weten of je gestructureerd lessen kunt plannen. Ik ga je 2 manieren uitleggen, verticaal en horizontaal. Een verticaal lesplan leest als een soort agenda van de les en deze manier vereist het minst van jouw wordskills. Je schrijft eerst wat algemene informatie op, zoals de naam van de leerling, de lesvorm, de lesduur, het instrument, de datum. Ook is dit de plek om eventueel wat uit te weiden over de beginsituatie. Hoe lang heeft de leerling al les? Wat is de motivatie van de leerling? Wat is het startniveau? Dat maakt natuurlijk nog wel wat uit voor de rest van je plan. Vervolgens noteer je lesdoelen. En één les kan natuurlijk meerdere doelen hebben. Dan volgt het lesprogramma, het hart van het lesplan eigenlijk. En je zou dat kunnen onderverdelen in een introductie, een kern en een afsluiting. De lesonderdelen noteer je puntsgewijs. En per lesonderdeel noteer je de leerinhoud en de werkvormen. Het wat en het hoe dus. Als lezer moet je op basis van deze beschrijving vrij precies kunnen voorstellen hoe de les eruit ziet. Neem jezelf voor om het zo duidelijk op te schrijven dat iemand anders de les zou kunnen uitvoeren op basis van de informatie die hier staat. Dus niet lesonderdeel 1 is het behandelen van het liedje Hit the Road Jack, maar hoe precies ga jij dat doen? Welke werkvormen kies je? Ga je iets uitleggen? Ga je iets voorspelen? Een opname laten horen? En wat moet de leerling doen? Maak het super concreet. 5 minutes later. En schrijf bij elk onderdeel op hoeveel tijd je ermee bezig denkt te zijn. Tot slot maak je een kopje huiswerk en noteer je de bijlage. Oplettende kijkers zien al de gelijkenis met het didactisch model van Van Gelder. Het maken van een lesplan is eigenlijk het doorlopen van dit model. Pak je het horizontaal aan, zet dan je papierformaat op landscape en maak een tabel met 4 kolommen. Aan de meest linkerkant noteer je de tijd, vervolgens noteer je de leerinhoud, de werkvormen en de hulpmiddelen. Je hebt zo een beter overzicht van hoe de lesinhoud en de werkvormen zich tot elkaar verhouden, maar je hebt wat minder plek om uit te weiden over hoe je het precies gaat doen. De ene manier is niet beter dan de andere, kies vooral de manier die jij het handigst vindt. Dan nog een belangrijke vraag, want het enige wat jij zeker weet als docent bij het plannen van lessen, is dat je les niet precies zo gaat verlopen zoals jij hem hebt bedacht. Waarom zou je hem dan zo uitgebreid plannen? Dat zit zo. Het maken van een lesplan helpt je om structuur te krijgen in en tussen de lessen. Een lesplan helpt je ook om de doelen op de wat langere termijn goed in de gaten te blijven houden. En het goed uitwerken van een lesplan dwingt je om heel goed stil te staan bij het formuleren van het hoe. Het heel bewust kiezen van de juiste werkvormen. In veel gevallen hoef je als muziekdocent niet te verhouden tot een vaststaand curriculum en wil je juist de wensen van de leerling centraal stellen. Je zou kunnen denken dat het werken met lesplannen haak staat op leerlinggericht lesgeven. Maar ik denk dat je ook in dit soort gevallen heel goed moet nadenken over de inrichting van je les. Je kunt ook gewoon opschrijven in je lesplan dat je gaat vragen aan de leerling wat hij graag zou willen spelen. En vervolgens schrijf je op welke werkwijze daarop volgt. Ook dat is plannen. Net als bij muziek maken kun je bij muziek lesgeven natuurlijk improviseren. En misschien wijk je wel af van jouw lesplan omdat de situatie daarom vraagt. Maar improviseren mag volgens mij nooit een excuus zijn om slecht voorbereid te zijn. Naarmate je meer ervaring hebt met een bepaald soort les of lesinhoud, kun je natuurlijk minder uitgebreide lesplannen gaan schrijven. Want ik zal je geheim verklappen, niet elke muziekdocent maakt voor elke les een uitgebreid lesplan. Ik maak wel eens een lesplan op een post-it note. Ik schrijf dan alleen eventjes puntsgewijs op wat de lesinhoud is en wat ongeveer de werkvorm is. Ik zou zeggen, probeer het eens. Schrijf eens een mooi lesplan voor een van jouw muzieklessen en zie wat het je brengt. In het beste geval hoef je tijdens het lesgeven veel minder na te denken over de structuur van de les en hou je veel energie over om echt naar de leerling te luisteren. Je hebt een klus en daar wil je ook het beste van maken dat je kan. Wat gebeurt hier? Ik en mijn maat
zouden in je plaats beginnen met een plan. Wacht, je begrijpt me verkeerd. Ik wil een kastje maken